U hebt natuurlijk ook gezien dat de financiële situatie in Nederland en in Europa en in de wereld überhaupt natuurlijk minder is geworden. En dat betekent dat we allemaal de tering naar de nering moeten zetten. En dat geldt ook voor de Schouwburg in Leeuwarden. De korte aanloop is dat onze opdracht zodanig is dat uit alle rapportages blijkt dat we die niet kunnen doen met het geld wat wij daarvoor krijgen. De Harmonie krijgt jaarlijks een lietse 3 miljoen euro van de gemeente op een totale begrutting van 6,7 miljoen euro. Maar hier in de Schouwburg het net van dwan. Daarom had de gemeente de laatste 5 jaar een dik miljoen euro bijlijn, maar jou het wel net meer opdraaien voor de oeskrierings. De meeste instellingen worden natuurlijk gekort. Dat hebben we niet voor de Harmonie gedaan, omdat we natuurlijk vinden de Harmonie is een prachtige instelling, doet het goed, heeft mooie voorstellingen, dus dat willen we natuurlijk in stand houden. Maar er kan natuurlijk geen sprake van zijn dat er meer geld naar de Harmonie gaat, want dat geld dat is er gewoon niet. Dus docht de Harmonie een stap waarom. Ze skrossen in het volgende theaterseizoen 50 vaststellings. De Schouwburg gaat correct een subsidie krijgen van het Fonds Podiumkunsten. Betekent is dat ze een breed programma aanbod hadden. Maar gaan ze dat aans nog wel? Ja, daar kunnen we aan voldoen. Alle genres, alle smaken van wat wij hier laten zien in dit theater, die zullen blijven. Alleen, we hebben er minder van. Minder voorstellings betekent ook minder werk. Er zullen dan ook mensen uitmatten, maar hoe volle is nog net bekend. Bij de Harmonie gaan ze ervan uit dat de verskraling van het programma tijdelijk is. Zo hoop je later toch weer meer yield te krijgen. De subsidie die wij ontvangen is dermate laag in vergelijking met alle soortgelijke schouwburgen. Dat daar nog geld van af betekent dat we eigenlijk net zo goed de deur zouden kunnen sluiten. We hebben juist vastgehouden om te kijken in die hele omvorming kunst en cultuur of het mogelijk is om de Harmonie juist nog meer te versterken. Nou, dat zijn allemaal zaken die in onderzoek zijn en die natuurlijk ook nog meermaals naar commissie en raad terug zullen komen. Voor Takkum Simmer maar duidelijk worden of de Harmonie op de langere termijn meer yield krijgt of net.